is toch van de vorige keer. Toen gingen we bij de Oudehouw in Oud-Ljouwert. Toen gingen we het over die tour, maar ik over de kerken die erbij stieren. Nou, hier in de buurt van de Gruttekerken, ook Oud-Ljouwert, moet nog een kerkje staan. Een Joodse kerk, een synagoge. Dit is wel een bijzonder gebouw, dat zoet wij ze kennen. Doemcentrum, ja. Nee, dus. Oh ja, wacht even. Ja, dat zijn Hebreeuwse letters. Dit is hem. Wat de gewone kerken is voor de christenen, de moskee voor de Mohammedanen, is de synagoge voor de Joodse mensen. Het geloof is ik oors en al heel oud. Een geloof met een heel soort tradities en met wetten dat de Joden haar aan houden moeten. De Torah. Joden geloof ik net dat Jezus Gods zoon wie, maar gewoon een van de profeten. Voor haar moet de echte verlosser nog op aarde komen. Strijd en onderdrukking liep het ik bij het Jodendom te jaren. In de tijd van Jezus is het land Israël nog bezet door de Romeinen. De Joden komen in het jaar 70 in opstaan, met het gevolg dat ze haar land verliezen en over de hele wereld komen te waaien. Maar in slim woord heet dit de diaspora. Pas volle letter, 100 jaar lien pas, komt er een beweging op gang van Joden die het weerom willen naar het beloofde land. Israël. Een soort Joodse mensen moeten de gewoonten en traditie trotzetten. En dat is nou nog zo. Ze vieren begelijks de sneun, de Shabbat. En dat is wat voor u de snijn is. Op snijn gaan een soort mensen naar kerken. En de Joden gaan op sneun naar de synagoge. Het eten. Dat moet kleermaken worden, zodat het in de Torah beschreven staat. Nou, dat betekent onder oren dat er geen bargen of hinstenvlees eten worden kan. Het moet kosher wezen, zodat ze dat nemen. De kerst was schijn dat het een kerk of een synagoge geweest had. Maar nu is het een doemskwallen. Zo'n synagoge nemen de Joden ik wel school. Dat liep het wel wat op het Duitse schule, squallen. En dat weet ik wel een beetje. Want je leerden de Joodse baan over het Joodse geloof, de Hebreeuwse taal en de Torah. Nou nog krijgen Joodse baan les in Hebreeuws. En ze leren over de geschiedenis en de tradities van het Joodse geloof. Hele grote en... Melech, Haolam, Shechianu, Vikimanu, Vigianu, Lizman Hazeh. Er is nou nog een Joodse gemeente in Ljouwert, maar de mooie en wichtige dingen uit die oude synagoge binnen in 1956 naar een synagoge in Israël gaan. Er waren te min Joodse mensen in Ljouwert en daarom was het onderhoud van de synagoge te duur. In een plakje in Israël binnen nou die prachtige rollen dat de Torah opstiert en orenskatten. These objects once adorned a centuries-old house of worship in northern Holland, the synagogue of Leeuwarden. The eternal light, the light of unbroken faith. The tablets of the law, the 10 Commandments. Stand here, as once they stood in the synagogue.
wien in Ljouwert echt Joodse buurten, hier bij de Put, bij Gelieks. De eerste Joden kwamen in 1645 naar Ljouwert. Ze kwamen uit Noord-Duitsland, uit Emden. En 100 jaar later weer er al een hele mierskip. Zo'n 150 Joodse mensen werden door in Ljouwert. Er kwamen een kerk, een synagoge. En er kwamen Joodse squallen en een Joods kerkhof. In 1754 werden er ongeveer 140 Joodse mensen in Ljouwert en omkreten. In 1809 647, in 1869 1205, in 1930 733 en in 1951 139. Just wel dat er in 1 na 1945 weer minder Joodse mensen in Ljouwert waren. En dat had de meidje mij dat we omgaan van Joodse mensen naar Israël, maar ik mijn hele zwarte bladzijde in de geschiedenis van de wereld. Duitsland 1933. In Duitsland komt Adolf Hitler onder de macht. Hij en de mensen die het met hem eens binnen jouwen de schuld van alles dat net goed is in Duitsland onder Joodse mensen. Pas op, Joden, staat er op borden. Joodse mensen, Joden, wordt heel niet meer vrijheid aangenomen. Ze mogen bepaalde beroepen net meer uitvieren. Ze mogen lang net meer overal komen. Ze worden apart zetten, discrimineren. Joden binnen untermenschen, zeggen Hitler en zijn helpers. Dat is antisemitisme. Jest het wordt de laatste tijd wel eens waar. In november 1938 worden Joden in heel Duitsland aangevallen. Die nacht zal bekend worden als de Kristallnacht. Kristal, omdat er zo volle ruiten van winkels en huizen ingegooid waren. De kerken van Joden, de synagoges, worden in brand stutsen. En een prottenmeesken worden deermakken of oppakt. Zo stadig wordt wel duidelijk wat Hitler en zijn helpers met de Joden willen. Dan wird das Ergebnis nicht der Sieg des Judentums sein, sondern die Vernichtung der jüdischen Rasse in Europa. Maai 1940. Nederland werd aanvallen door de Duitsers. En na 5 dagen, na een verschrikkelijk bombardement op Rotterdam, matten we ons wel oerjaan. Het land werd bezet door de Duitsers. En dan wat stadig om wat zien hier jeder in Duitsland al te zien weer. Er komen heel niet meer vervelende regels voor de Joden in Nederland. Ze mogen net meer in zwembaden komen. Ze moeten de radio inleveren. Ze mogen net meer in parken komen, in restaurants, cafés en leerzalen. Alle Joodse zaken worden verkocht en in het paspoort komt een J te staan. En elke Jood van 6 jaar oud moet een Jodenster dragen. Joodse mensen worden ook hier apart zetten, discrimineren. Dan krijgen Joodse gezinnen te jaren dat ze haar melden moeten en dat ze naar Duitsland gaan voor de arbeidseinsatz, zodat de Duitsers dat nemen. Werk je in Duitsland.
Zo waren de meesten voor de gek houden. Pas later, na de oorlog, werd duidelijk wat dat werkjen meestal betjutte. Miljoenen mensen waren deermakken in concentratiekampen. Sommige Joden verstop je hadden, ze doeken onder, maar de meesten wacht je af. Het echte vervolgen begon doet de Duitsers met razzia's uiteenzetten. Een stik van een stad waar dan tros soldaten afzetten, zodat er net één meer in of uit kon, en dan zochten ze alle huizen nij en pakten Joodse meisken op. Heiten, mem, pakers, beppers, baan, baby's. Duitsers aan een Duitse commandant vregen waarom een oude vrouw van 90 nog voor de arbeidseinsatz naar Duitsland moest, wie zijn antwoord: ze kan altijd nog luiers waskje. Zo'n razzia wie in Ljouwert voor het eerst in 1942. De meesten die het oppakt waren, die waren hier bij elkaar gebracht, bij de beurs in Ljouwert. Het is nu de bibliotheek. En van hier gingen ze naar het station. Op het station stond een trein klaar, die het haar naar een plakje in Drenthe bracht, Westerbork. Uit het hele land worden Joodse man, vrouwen en baan oppakt. Net alleen nog Joden, maar ook zigeuners en orenmeesken die het net passen in het systeem van de Duitsers. Homofiele meesken, gehandicapten. Met de trein worden ze dan vaak eerst naar Westerbork gebracht. Kun je haast net voorstellen dat je er tussen 1939 en 1944 een stad west had. Een stad van barakken dat meer dan 100.000 mensen wennen ha. Vaak maar een paar dagen. Soms een paar uren en heel soms, als het gelok hiest, een paar uur. Westerbork wie een teruggeenskamp. Een doorgangslager zijn de Duitsers. Het laatste kamp voordat de mensen op transport gingen. Deporteren waren. Zo stil. Alleen maar vogels. En grote radiotelescopen die het heelal oorziekje. Vreemd. Kamp Westerbork leidt nog net in de bosken. Het wier opbouwt midden op een kele heidevlakte. In 1939 doet je Joden onderbrocht waren die uit Duitsland vlechten wien voor Hitler. Maar vanaf 1942 waart het hier vol. Als de meesten in het kamp omkwamen, moesten ze eerst naar de administratie. Daar wat hadden van alles vregen. Ek troch Joodse meesten. Die vlechtelingen, die hier al langer wien. De elite Joden waren die letterlijk wel spottelijk troch de oppakte Joden neemt. En dan werden ze onderbrocht in de barakken. Elke heuvel op dit terrein jouwt aan waar het zijn barak stien had. Soms werden er wel 300 mensen in. Zo zag zijn barak eruit. De bedden treien heeg en dicht op elkaar. Nou, hier en daar hing het wosk. En skim wie het er net, er wien luzen en vliegen. En het ziegde.
Meestal hadden mensen die het oppakt binnen geen tijd hadden om dingen mee te nemen van huis. Ja, een koffer met wat kleren, het heegenedige. Maar wat mast ik meenemen? De toekomst is onzeker. Werk je in Duitsland, had ze wel zijn. Arbeidseinsatz. Maar wat voor werk? Voor hoe lang? Was die intinken dat ze op een dag samen van huis mast en alles achterlaten? Het huis, die watersgoed, vriendjes, vriendinnen. Die verschillende koffers spelen nou ook nog een grote rol in de tentoonstelling over die vreselijke tijd in Westerbork. En er wie altijd wel lawaai. Wie is niet alleenig. Er wie vaak een soort verdriet. En de meesten winnen bang. Want elke tijdje stier daar die trein, midden in het kamp. De trein die het naar Duitsland rieden zou. Dit perron, midden in het kamp, dat neemt ze Boulevard de Misère. Streten van verdriet, zoals ze kennen. Haast elke tijdje dan ging hier een trein bij, een lange trein met vee- en vrachtwagons vol Joodse mensen richting Duitsland. En verder, naar Polen. Naar de concentratiekampen Auschwitz, Sobibor, Bergen-Belsen, Treblinka. Nou, er weer een hulprotte. Elke tijdje, moas betiet, ging het licht in de barak aan en stierde er een man in de doorriepening, die de namen oplies van de mensen die het op transport masten. Waarheen? Ja, er gingen wel verschrikkelijke verhalen, maar dat kon toch net weer wezen. Er waard lood roppen. Mensen rekken in paniek, er waard goeld. Mensen namen afscheid van elkaar. Een zieke vrouw van in de 80. Was die nog werkje? Lioos dat? Dit zigeunerfamke is misschien wel het bekendste beeld van kamp Westerbork geworden. Commandant van het kamp Gemmeker met zijn helpers. Hij hier werd 1000 Joodse mensen aanleveren, dat we hem opdroegen. En hij die het. En hij hier ze zelfs net eens uitzocht. Dat liet er onder Joodse leiders in het kamp oor. Anne Frank, de wist wel van het dagboek van Anne Frank, die had ik in Westerbork West, hier in de strafbarak. Joden die het onderdoekt West hingen en dan toch oppakt waren, die moesten naar een strafbarak. En dan moesten ze het werkje, oude batterijen uit elkaar heljen begelijks. Er was toch het werk in het kamp. Vliegtuigmotoren uit elkaar heljen begelijks. En er was zelfs een workerij. Alles lieke haast wel normaal.
Westerbork hier een heel groot ziekenhuis. En dat wie vreemd. Want de Duitsers die wisten dat de mensen die op transport naar de concentratiekamp gingen, net weer waarom komen zoen. En toch dienen ze er alles aan om mensen zoen te houden. Maar naar alle gedachten jaren dat bij het plan om mensen hier valse hoop te jaan. Misschien wie het net zo erg. Nou lijkt het wel alsof het alleen nog ellende en verdriet is in het kamp. Maar het gekke is dat het duistig leven eens gewoon maar troggiet. De band ging naar squallen, er waren trouwd, er waren een bandbennen, er was zelfs een crash. En er was cabaret. Op de eerste rij zie het kampcommandant Gemmeker met zijn helpers. En Johnny en Jones zongen versjes over het leven in kamp Westerbork. Ben ik een ander mens geworden. Mijn hart klopt als de vliegtuigsloperij. Ik zing mijn Westerbork serenade. Langs het sporenbaantje schijnt het zilvermaantje op de heide. Ik zing mijn Westerbork serenade. Met een schöne dame wandelen tezamen zij aan zijde. En mijn hart brandt als de ketel in het ketelhuis. Zo had ik het ooit te pakken bij mijn moeder thuis. Ik zing mijn Westerbork serenade. Tussen de barakken kreeg ik het te pakken op Maar het wie skien. Elke tiesje gong mensen op transport. 93 keer riet zijn trein naar het eerste. 101.243 Joden gaan op transport. En 244 zigeuners. Minder dan 5000 mensen hebben de concentratiekampen oorleven. Voor elke man, voor elke vrouw, voor elk been dat omkomen is hier een steentje. Om te bedenken. Deze rails zijn vernield. Om aan te jaan dat hier wij nooit weer een trein naar de concentratiekamp rieden mij.